Omroep Brabant heeft in november vorig jaar, of januari geloof ik, dat weet ik niet meer, van dit jaar, een soort vierluik uitgebracht over mij. En dat gaat nu in september Omroep Utrecht doen op tv. En ik hoop dat het nog eens een keer landelijk gebeurt, want dat zou helemaal prachtig zijn natuurlijk. Het is opgehangen aan Kom voor de dak af. En dan zie je verder mij laten zien in Eindhoven, waar ik geboren ben. Waar het begonnen is, waar ik op school heb gezeten. De buurt waar ik gewoond heb. Mensen worden geïnterviewd die Bonnie Sinclair, waarmee ik ben met Bonnie begonnen. Harry van Hooft die in de band heeft gezeten. Frits Spits wordt geïnterviewd omdat ik Frits van vroeger nog ken. Nou ja, een heel leuk document. Ook een soort van reconstructie zit er helemaal in, of niet? Ja, reconstructie van mijn leven. Vooral van mijn muzikale leven. Dus heel biografisch ook daardoor. Ja, ik vertel daar ook het een en het ander in. Dus als je Omroep Utrecht kan ontvangen, RTV Utrecht heet dat geloof ik. Dan moet je september kijken, dan zie je het vanzelf voorbij komen. peterkoelewijn.nl. Daar staat alles over het album, alles over mij. Foto's, maar ook alle wetenswaardigheden over de producties die ik in mijn leven heb gemaakt. En er zijn er nogal wat, met een hele hoop artiesten. Dus peterkoelewijn.nl.